schrok er zelf van. Goedemorgen, allemaal. Wat een ervaring om hier te mogen staan. Prijs God dat ik hier mag staan. Want het gebeurt niet zomaar. Maar ik sta hier wel. En ik sprak vanochtend broeders en zusters buiten. En die zeiden allemaal, maak je geen zorgen, komt allemaal goed. Maar ik ga toch mijn jas uitdoen, want ik sta nu al peentjes te zweten. En het komt ook vast goed. Want ik heb vertrouwen op de Heer. Maar wie zou nou kunnen denken dat ik ooit voor een gemeente zou gaan staan. En spreken over onze Heer Jezus. Gisteravond was ik op een verjaardag van een neefje van me. En toen vertelde ik het mijn zus. En mijn zus gelooft niet in de Heer Jezus. Haar vriend ook niet. En toen keken ze me aan zo van, ga je dat nou echt doen? Ik zeg, ja, dat ga ik echt doen. En ik ben gewend om voor mensen te spreken, maar dan ben je de baas, dan ben je directeur of programmaleider of wat dan ook. En dan kun je gewoon zeggen wat je wil. Maar nu kan ik niet zeggen wat ik wil. Ik wil zeggen wat de Heer wil. Dus daar wil ik eerst even kort met jullie voor bidden, als jullie dat goed vinden. Heere God, Jezus, Heilige Geest, vervul mij en de gemeente, zodat wij uw woorden spreken. Zodat ik ga vertellen en ga zeggen wat u wil. Want het is uw wil, die zal geschieden. In de hemel en op aarde. Heer, blijf dicht bij me. Want het is moeilijker dan dat ik dacht. Ik vraag u om wijsheid en inzicht. En ik vraag u om steun voor mij en voor de gemeente. Heer, ik vraag u dat allemaal in de grootste naam, Jezus. Amen. Ik zou eerst iets met jullie willen voorlezen. Degenen die een Bijbel hebben, die mogen dat openslaan en meelezen als je wil. En je zult je afvragen waarom ik dat juist ga lezen. Maar ik hoop dat dat duidelijk wordt. Dan heb ik mijn jasje uitgedaan en mijn bril dus zit in mijn jasje. Dan moet ik zoeken welke zak. Ja. Ik wil met jullie lezen 1 Korinthe 13, vers 1 tot en met 10. En dat handelt over de uitnemendheid van de liefde. Ik lees uit een herziene statenvertaling. Ik had het niet projecteren omdat ik dingen had gestuurd, maar die zijn er allemaal goed aangekomen. Dus ik vraag jullie, degenen die een Bijbel hebben, mee te lezen en anderen mee te laten lezen als dat kan. Daar staat, al zou ik de talen van de mensen en van de engelen spreken, maar ik had de liefde niet. Dan zou ik klinkend koper of een schallende cymbaal zijn geworden. Al zou ik de gave van de profetie hebben en alle geheimnissen weten en alle kennis bezitten, en al zou ik geloof hebben zodat ik bergen zou kunnen verzetten, maar ik had de liefde niet. Dan was ik niks. En al zou ik al mijn bezittingen uitdelen tot levensonderhoud van anderen, en ik zou mijn lichaam overgeven om verbrand te worden, maar ik had de liefde niet, het zou mij niets baten. De liefde is namelijk geduldig. Zij is vriendelijk. De liefde is niet jaloers. De liefde pronkt niet. Zij doet niet gewichtig. Zij handelt niet ongepast. En zij zoekt niet haar eigen belang. Ze wordt niet verbitterd. Ze denkt geen kwaad. Ze verblijdt zich niet over ongerechtigheid, maar verheugt zich over de waarheid. Zij bedekt alle dingen. Zij gelooft alle dingen. Ze hoopt alle dingen. Ze verdraagt alle dingen. Wat profetieën betreft, zij zullen teniet gedaan worden. Wat talen betreft, zij zullen ophouden. Wat kennis betreft, zij zal teniet gedaan worden. Want wij, mensen, kennen ten dele en profiteren ten dele. Maar wanneer het volmaakte zal gekomen zijn, zal wat ten dele is, teniet gedaan worden. Ik ga even een slokje nemen. Waar ik het met jullie vanochtend over wil hebben, is voor Christus en na Christus. De wereld heeft het vaak over de oudheid en dan spreken ze voor Christus.
De wereld heeft het vaak over nu en de redelijk recente geschiedenis. En dat is na Christus. Ik ga met jullie praten over een stukje leven voor Christus en een stuk leven na Christus. En dat stuk leven na Christus staat eigenlijk daar. Hersteld. Hij had enorm moeten zijn, breed. Hij is smal. Ik hoop dat jullie het kunnen lezen, maar ik zal het gaandeweg het spreken voorlezen. Ik zou jullie eerst deelgenoot willen maken van een filmpje wat ik heb meegenomen, wat gaat over CR. Marion heeft net iets verteld over CR. CR is iets wat we gaan doen in deze gemeente. CR heet Celebrate Recovery, oftewel vier je herstel. Maar vorige week zei altijd hier op het podium, CR, Christus redt, Christus reinigt. Daar gaat het over. En Christus redt en Christus reinigt door de liefde. Ik heb een DVD meegenomen van Rick Warren, dat is de grondlegger van het grote programma, CR. En dat wil ik jullie laten zien. Als dat afgelopen is, gaan we verder. Kan die gestart worden? Hello everybody, my name is Rick Warren, and it's a privilege to talk to you about the importance of having the senior pastor give his full and complete support when you're beginning and growing a Celebrate Recovery program in your church. I really wish I could be with you in person today because to share with you how deeply I feel about this, share with you from my heart all of the feelings that I feel about the importance of the Celebrate Recovery program. The Bible tells us that all of us have sinned. Now that includes me, that includes you. That means we've all blown it, we've all hurt other people, and we've all been hurt. And what that means is everybody needs recovery. Everybody needs recovery. It's really what growing in Christ is all about. Celebrate Recovery is not some minor program that you stick over in the corner. Because we've all been hurt, and because we've all hurt others, we all need recovery. Now you've heard it said that time heals all wounds, but that's just not true. You ever sat in a doctor's office? Time does not heal all wounds. It makes them worse. If you don't deal with habits and hang-ups in your life, they fester. Time makes the problems that I'm in denial about worse, not better. And wounds that are ignored get more worse, and they fester. So we need a biblical program that helps people recovery, as we've already been talking about their habits and their hurts and their hang-ups, and the way we all mess up our lives. Now, there are 5 or 6 things that I love about Celebrate Recovery. They are there in your notes, and if your senior pastor isn't here today, then you have permission from me to say, please tell this to your pastor. And so I'm begging you to share this with your pastor if your pastor isn't with you today. You know, there are a lot of therapies out there, and there are some good and there are some that are not so good. And there are a lot of different growth projects and growth therapies and experiences and all other kinds of things but I think Celebrate Recovery is so unique, so phenomenally unique in changing lives and that, by the way, is what church is all about, changed lives. If you want your church to grow, on growth, focus on changed lives. Someday I'm going to write a book called If I Knew Then What I Know Now. I've been in the ministry now over 30 years, and I've been pastor here at Saddleback since the church started 23 years ago. And most of the stuff that's on how to grow a church, just throw out the door because it's just not too accurate. What really attracts people to your church is not the building, it's not the pastor, it's not the music, it's not the programs, and all of those could be wonderful features to have, and they do assist. But what really builds a church, really grows a church, and what really attracts thousands of people is changed lives. When you have a parade of changed lives across the stage of your church like we do here at Saddleback, where every weekend we put up a testimony in every message, our people get changed life practically every week. You know, when I stand up to speak, I'm considered the paid salesman by the seeker. But when we have somebody share a testimony of how their life has been changed, they're the satisfied customer. Now, who do you think's got more credibility with a non-believer? Paid salesman or satisfied customer? There's no doubt about that.
Now, the difference between the apostles and the Pharisees was that the Pharisees spoke in footnotes, but the apostles spoke from personal experience. The Pharisees said, Hillel said this, and Gamaliel, and the prophets said this, and the law says that. But the apostles said, I don't know. I just know I was blind, and now I see. I used to have habits and hurts and hang-ups that were messing up my life, but I'm a different person now. And that is what attracts people, is at the heart of Celebrate Recovery. As I said, there are about 5 or 6 things that I really love about Celebrate Recovery program that have come out of the heart of Saddleback. And it is, as I said, no minor program. It's the center of living a purpose-driven life and building a purpose. So let's talk about those factors. Number 1, I love Celebrate Recovery because it's based on the actual words of Jesus Christ. You see, the 8 principles which parallel the 12 steps are really right from the words of Jesus Christ. Now, I've been anonymous in the 12-step programs in the past because I've seen many, many change lives through that. But I've always been a little uneasy about the vagueness of AA on the nature of God as a higher power, they quote, the saving power of Jesus Christ, and the ministry and the work of plus the responsibility of the church. It just wasn't very clear. I have a higher power. His name is Jesus Christ, and I don't have to apologize for that. And Celebrate Recovery is based exactly on the words of Jesus. Those 8 principles are based on the 8 Beatitudes, the first verses of the Sermon on the Mount. So this is no mere man-made therapy. It's right from the words of Jesus. Jesus spoke the most famous sermon, Sermon on the Mount, and he gets up and starts it by saying, hey, let me tell you about 8 ways to be happy. Now, I don't know anybody who doesn't want to be happy. I want to learn to preach and teach like Jesus, and he starts by saying, let me tell you 8 ways to be happy. And then he goes into these principles, which are the steps of recovery. He says, happy are you if you're poor in spirit. What does it mean to be poor in spirit? It means you stop pretending you're God and you realize to change your life. I think we all know what that means. He is saying, I'm God and you're not. Remember, do you remember it used to be on Saturday Night Live, Chevy Chase used to say, hi, I'm Chevy Chase and you're not? I can just imagine God looking down at us and saying, hi, I'm God and you're not. And that's what step 1 is all about. I'm powerless, but he's got the power. And each of the steps, as you go through it, blessed are the meek. My life is out of control, but under his control as I yield to the control of Christ. There's great power there. You know, meekness doesn't mean weakness. Under control, under the control of God. And so each of the steps parallel the steps of recovery, steps that are right out of the Beatitudes. The second thing that I really love about Celebrate Recovery is that it is forward-looking, not backward-looking. Rather than on the past, Celebrate Recovery focuses on the future and what am I going to do about it now? You see, you can't get on with the present until you've dealt with the past. But I've seen many strategies and many therapies where you kind of wallow in your past and you never really just get stuck. And in fact, you can even get labeled there. That's why at Celebrate Recovery, we don't say, hi, my name is Rick and I'm an alcoholic. We instead say, hi, I'm Rick and I'm a believer who struggles with alcoholism because my primary identity is Jesus Christ. I am not going to let my sins define me. They're there and they're real and I'm going to struggle with them the rest of my life. So I need to admit it. But I say first, I'm a believer. I'm committed to Christ who struggles with, and then I name my hang-up. So Celebrate Recovery is forward-looking, and it's okay to say, you know, you've had a past, you've hurt some people, other people were hurt by you, and you've been hurt by people, sometimes intentionally, sometimes unintentionally, sometimes from just stupid choices. The truth is, your past is past, and that's profound. The Bible says your past is past. Your past is not your future. So yes, I was blind, but now I see. And Celebrate Recovery is forward thinking. The third thing I love about Celebrate is that it makes a strong emphasis on personal responsibility. Today, typically when people have problems, we play the accuse and excuse game. We accuse other people and we excuse ourselves. Accuse them, excuse ourselves. This is this problem that's as old as Adam, when he sinned, took it like a man, he blamed his wife. And we blame others all the time, and as you know, you spell blame, be lame. Anytime you're blaming, you're being lame. Again, as I said, this is a very old situation. They
of Eden, and then they blamed other people. God says, no, you're at fault. So Adam went out and he's hiding. And then God comes and he says, Adam, why did you do what you did? And Adam says, well, the woman you gave me. He took it like a man. He blamed. And he's hiding and he's hiding behind a rock and hurling insults at somebody else. That's such human behavior, and it's been that way for thousands of years, and recovery deals with those issues. It keeps us from hiding, and it keeps us from hurling, and it keeps us from being sins in our secrets. I like Celebrate Recovery because it's facing responsibility. In facing responsibility, it demands that I own up to the things in my life and accept them. The fourth thing I love about Celebrate Recovery is that it calls for a spiritual and specific commitment to Christ. It says, now I'm going to commit my life to Christ. I commit my entire life, and I commit my will to the control and to the care of Christ. And every word in that principle is clearly chosen for a reason. My life, will, I commit to the care and to the control of Christ. That is the conversion step. You know, in the early years of Celebrate Recovery, about 70% of the people who came to Celebrate Recovery came from within our church. But now we've had so many of those folks go through Celebrate, and they're now serving in different areas. Now, 70% of the people in recovery come from outside the church. And that is a terrific sign. It's a sign of evangelistic strength and evangelistic potential. It says that we're reaching people. And Celebrate Recovery is a powerful evangelical for your church. I want to tell you that CR, Celebrate Recovery, will pack any and beat any attendance booster program any day. It's better than pack a pew or be a banana in one of the bunch or some other stupid attendance campaign. Forget those things. Just recovery and watch changed lives attract other people who want their lives changed. Why? Because everybody needs Jesus. You know, if you study Jesus Christ, you find that he always started with people at the point of their felt need. Always. Always. Some people think that preaching felt need is shallow preaching. No, it's the deepest kind of preaching you can do. It's the Jesus kind of preaching. Jesus always started with the felt needs of others. In fact, Jesus would often say to a person, what do you want me to do for you? See, ladies and gentlemen, you should be saying to the world, what do you want me to do for you? The world does not exist for the church. The church exists for the world. It's the only organization ever invented that exists for the non-members. So we must be saying to those in our community, what can we do for you? And whatever needs they have, then we want to meet that need. Now, some people will say, well, the needs of human beings are non-believers. They're just shallow needs. Well, anytime I hear anyone or a pastor say that felt needs are shallow, it just tells me that that person's out of touch with humanity. Because let me tell you what people really need. They all need to feel loved. They all need to know that there's a purpose in life. They all need to know where they came from and where they're going and what they're supposed to do with their lives right now. They all need relief from worry and from guilt and from fear and boredom. And they all need to know how to be forgiven, how to keep a family together when everything in the world's falling apart. Those are not insignificant needs, but they are felt needs. And so when we come to Christ, and we give those needs to Christ, and he meets those needs. See, that's the step 3 of the conversion step, where we've had hundreds and hundreds and hundreds and hundreds of people at Saddleback come to Christ who Celebrate Recovery. In fact, the most evangelistic series that I've ever taught in 23 years here at Saddleback Church was the series of 10 messages that I taught in the Celebrate Recovery series called Road to Recovery. We repeated it a few years ago and just changed it around, called it Getting Healthy Again, and I'll probably do it again a couple more times before I die, because it's so important and so effective. The thing that I love about Celebrate Recovery is that growth and healing come in the context of a group. It's not just an individual decision. It's not just an individual program for getting well and getting healed and whole and healthy. God meant for us to grow in the context of community. God meant for us to need each other. He meant for us to have relationships, because life is all about relationships. The great commandment, love God with all your heart and love your neighbor as yourself, is about relationships. And if you miss the relational, you miss the point of life. Now, instead of just having introspective one-on-one therapy, which there are cases where you need one-on-one help in dealing with a major barrier or roadblock in your life,
That's okay. But we grow faster, and we grow quicker, and we grow better when we do it in the context of doing it with other people. 58 times in the New Testament, the phrase one another is used. The Bible says love one another, care for one another, help one another, pray for one another, share with one another, greet with one another. It is the mutual ministry of the body to itself. All of the lives that have been changed here at Saddleback these last years would not have happened if I had personally tried to do all that counseling. But when you get people into a group, a recovery group, they start sharing their hurts and their habits and their hang-ups and how Jesus Christ is helping them to grow. That makes all the difference in the world. And the body becomes the minister. Every member becomes a minister. You know, here's a lesson. People don't grow from your strengths. They grow from your weaknesses. If I stand up and I tell people all the things I'm really good at, that I'm talented at, that I'm gifted at, and I'm strong at, well, so what? People say, well, okay, congratulations, that's great for you, Rick, but you're good at it and I'm not. On the other hand, if I tell you that in the first 2 years of my marriage, for example, to Kay, it was hell on earth, that we loved each other, we knew God had put us together, we were both kids of pastors, but we didn't get along, and that our lives were miserable, and we would be divorced today if it weren't for our Christ and to each other, well, that makes a difference. You see, we said we're going to make this thing work even if it kills us, and it nearly did. And that willingness to humble ourselves, to get help, to stop denying our problems, to be open and honest with other people, and saved our marriage. I remember when we were in college, I was making $800 a month, and I was teaching in a Christian college at the same time. I was going to the college and teaching in it at the same time, making $800 a month, and my counseling bill was $100 a week. I backed up a $1,500 marriage counseling bill for 15 weeks of counseling on my MasterCard. I've often said that I should do a commercial. MasterCard saved my marriage. I tried it, you try it too. And it took me about two years, about 2.5 years to pay off that counseling. Well, I look back at it, worth it? Well, are you kidding? Today my wife's my best friend. She's my lover, my partner, and our marriage is unbelievable. And there would be no Saddleback Church if my marriage hadn't stayed together. I'd rather spend more time with my wife today than anybody, and I know some pretty people. But given the choice, I'd rather spend time with her than anybody else. Now, that didn't happen overnight. It happened through a willingness to face the problems in our lives and to take the steps of recovery that Celebrate Recovery incorporates in a systematic process. Now, you know, when I share like that, when I'm teaching and I tell people about my weaknesses, and I start talking about the marriages problems we've had and how we were headed divorced, and if it weren't for God and a good counselor and our willingness to change and grow, you can always hear a pin drop. Why? Because everybody has problems. Name me a couple that hasn't had a marriage problem. If you've never had a problem in your marriage, there's a word for you: liar. You know, I'd rather help people far more through sharing my weaknesses than pretending we've got it all. And over the years, Kay and I have been able to help thousands of couples because we saw recovery take place in our marriage. And rather than standing by and say, we're Mr. and Mrs. Perfect and we've always had it right and together, we just admit it. And that's one of the beautiful things about recovery. The Bible tells us that in 2 Corinthians chapter 1, that God comes alongside us when we go through hard times, and he helps us in our problems and comforts us so that then we can comfort others with the same comfort we've been given. It's the principle that God takes you through problems and then helps you through those so you can have the ministry of helping other people. If you're in a purpose-driven church, you've taken class 301, Discovering Your Shape for Ministry, then you know that one of the things that shapes you for ministry is your experiences. That's the E in shape. And the experience that God uses most of all in your life for your ministry are your painful experiences. God never wastes the hurt. He uses them more than any other thing in your life to shape you, to make you more effective than other people. Who can better help the people who have a Down syndrome child than some parents who had a Down syndrome child? And who could better help somebody to break an addiction than somebody who's had an addiction? And who could better help somebody who's been molested than someone who's been molested? Or who could better help who's struggling with homosexuality than someone who struggled with homosexuality? When I start talking to someone
who comes to me and they're in a depressed state and they start telling me what they're going through and they start opening up about something that's difficult and bad and terrible, one of the things that I do is I start thinking about how hopeful I feel about this person. Because I know that in a couple of years, if they'll deal with this, God's going to be using them in that same area to help other people. And I get to this point of hope that God will not only work in your heart and give you healing and give you recovery, but he will give you a ministry of helping others with the very things you went through. And so God wants to take your greatest hurt and turn it into your greatest ministry. And I believe in this context of a small group, we help each other. You help me, I help you. And that's what Celebrate Recovery is all about. It's the church in action. It's actually the clearest expression of the church today, I believe. That's a pretty significant statement. But I'd rather hang out and Celebrate Recovery than any other people any day because they're honest. I've often suggested that we put up a sign here at Saddleback that says, no perfect people need apply. If you're perfect, we don't want you at our church. Really, we don't. Please go find another church. Why? Because it's a church for people who want to grow. And by the way, there is no such thing as a perfect church, and if you ever find one, please don't join it. Because the moment it's not going to be perfect anymore because you're there. Now, there's one other thing that I've come to love about recovery, and I didn't see this in the early years, but now we are enjoying the cream of this ministry years and years later, and it's this. Celebrate Recovery, leadership factory. Now, this one is a big point for pastors. It's a leadership factory. Celebrate Recovery produces lay ministers, lay leadership, faster than any other program in your church. Why? Because the end goal of recovery is not happy and healed and healthy and whole. The end goal of recovery is now you help somebody else. You pass it on. You have to share it. You have to multiply. How do you know when you're recovering? When you stop thinking about yourself. That's when you know you're recovering. You start thinking about yourselves and you start thinking about other people, their habits, their hurts, their hang-ups. And the attention changes from the focus on you, and all of a sudden you're focusing on being more like Jesus and helping other people. Now, what you're going to hear in the rest of this conference is mere theory. This stuff works. It changes lives by the dozens, by the hundreds, and by the thousands. It's been worked out in an actual ministry setting of a real-life church for years and years here at Saddleback. And by the way, you may say, well, we don't have money, we don't have a lot of staff, we don't have a lot of buildings. Well, you don't have to. You don't have to have any of those things. We didn't have any of those things either when Pastor John Baker, who was just a member of my church, came to me and proposed Celebrate Recovery as a lay ministry. Did you know that this church at Saddleback grew to over 10,000 in attendance before we built our first building? We wanted to prove to the world that you don't need a building to grow. You don't have to have a building to grow a church. You don't have to have a lot of money. What you do have to grow a church is leaders. Recovery has produced as many leaders at Saddleback Church as any other lay ministry we have. So in closing, I'd like to say to every senior pastor that you ought to take a risk. I dare you, take a risk and try Celebrate Recovery in your church. Give it a couple good years of development and give it your support, give it your prayers, give it your promotion, and most of all, give it your blessing. And if you do, you will be blessed, your church will be blessed, the lost will be blessed, your community will be blessed. God bless you, and thanks. Dat was Rick Warren. Onlangs is Marion daar naartoe geweest, naar de Saddleback Church. Is dat zwaar, dat ding? Ik heb het nooit op. Oh, volgens mij. Wat Rick eigenlijk zegt, is dat je, daarom heb ik ook 1 Korinthe 13 gekozen, dat je liefde met elkaar als broeders en zusters moet delen. Dat maakt je bereidwillig om elkaar te helpen en te dienen. Ook wanneer het niet handig is, wanneer het niet uitkomt, wanneer het moeilijk is. CR, Christus redt, ik struikel elke keer over Celebrate Recovery.
Christus redt, Christus reinigt. Sluit hierop aan. En dat sluit niet zomaar aan, het gebruikt de eigen woorden van Jezus Christus in de zaligsprekingen. En wij hebben vorig jaar de 8 stappen van herstel mogen doen. In 8 avonden. Een aantal van jullie waren daarbij. En ik vond het een zegen. Maar goed. We hebben eigenlijk allemaal herstel nodig. Nee, niet eigenlijk. We hebben allemaal herstel nodig. Heb jij herstel nodig? Heb jij herstel nodig? Is er iemand die denkt dat hij geen herstel nodig heeft? Is er iemand die denkt dat hij perfect is? Hebben we niet allemaal een rugzak op ons rug hangen, waar we ons hele leven al mee rondsjouwen? Waarin dingen zitten, die Ad vorige keer in dat mooie vierkantje met die 4 vlakken beschreef, wat stinkt. En wij lopen hier altijd al in die stank, dus we ruiken het zelf niet meer. Maar God ziet het en die denkt van, wow, daar mag wel wat aan gebeuren. Klaarblijkelijk wil God dat we hier iets gaan doen met herstel. Want als ik zo terugkijk, dan werd ik geconfronteerd met CR vorig jaar. En ik ging mee naar Lelystad. Samen met mijn vrouw Marion en Peter Heijboer. Bid voor Peter, overigens. En wij kwamen terug en ik dacht van, wauw, methodiekje, mis iets. Heb ik ook tegen Ad gezegd, ja, ik mis iets. En Ad zei, ja, volgens mij moeten we dat gewoon niet doen, want het is druk in de kerk en dit en dat en zo. Uiteindelijk zegt Ad, ga nou ook eens een keer in Hardingsveld kijken. En ik ga met Claudia, mijn vrouw, daarheen. En ik ben halverwege weggegaan. Want ik miste iets. Ik had geen idee wat ik miste in dat CR, maar ik miste iets. Toch wil de Heer dat we er iets mee gaan doen. Want het ging niet weg. En we hebben ook niet besloten om niks te gaan doen. Uiteindelijk in gebed en gaandeweg tijdens het zoeken naar wat we misten, werd het eigenlijk duidelijk wat we misten. Namelijk de eenvoud van elkaar liefhebben. De eenvoud van het willen dienen. Tijdens de Bijbelstudies in ons huis, wat ik, prijs de Heer, al 1,5 jaar mag doen, gebeuren er allerlei dingen. Ik ontmoet broeders en zusters met pijn. Ik ontmoet broeders en zusters met gebreken en die herstel nodig hebben. Maar ook in mijn eigen gezin gebeurt van alles. Want we zijn inderdaad allemaal tot geloof gekomen, maar neem van mij aan, niet alles gaat vanzelf. Dus we hebben zo nu en dan wel de dingen waar herstel voor nodig is. God die gebruikt ons, dat zegt Rick ook, om door ons heen liefde met elkaar te delen. Zijn liefde. Door ons heen te delen met anderen. En dat doet hij niet zomaar, maar dat doet hij juist ter herstel van de ander. Dat heb ik mogen ervaren. Er zitten hier mensen in de zaal die dat weten. Die tot herstel zijn gekomen. Niet door mij, maar door Gods liefde door mij heen. Of door mijn vrouw heen. Of door mijn zoon heen. Of door Jeffrey heen. Wie dan ook. Waardoor de ander is hersteld. Maar dat doet God op zijn tijd. Dat heeft hij ook immers in mijn leven gedaan. Ik bedoel, velen van jullie hebben mij gedoopt zien worden. Daar. Dat is nog maar 2 jaar geleden. En ik heb het over voor Christus en na Christus. Voor Christus was ik een man met vele issues. Vele stinkende wonden. Vele gapende gaten. Maar ik deed met mijn stropdas en mijn pak en mijn nette schoenen alsof ik het allemaal onder controle had. Want ik was toch immers in de wereld een man van aanzien. Vanmorgen zat ik naar de band te luisteren en ik dacht van, Heer, u bent wel erg goed, hè. Zelfs die teksten gaan erover. Want die man van aanzien, die heb ik mogen afleggen. Ik zeg niet moeten, maar ik zeg mogen afleggen. En omdat ik die man van aanzien en al die slechte gewoontes en al dat gedoe om die man van aanzien te blijven heb mogen afleggen, kwam ik tot herstel. Maar dat deed ik niet. Dat deed God. En door mij heen geeft God zijn liefde aan mijn kinderen. En door mijn kinderen heen geeft God zijn liefde
aan vrienden en kennissen. Zelfs aan de buurvrouw. Daar wil ik eigenlijk wel iets over vertellen. God gebruikt je pijn. Alles wat jij hebt doorstaan, gebruikt hij ten dienste van de ander. Ik heb gehad verslavingsproblematiek. Op mijn pad komt Peter. Op mijn pad komen allerlei andere mensen die dezelfde problematiek hebben. Dat is bijzonder. Ik heb gehad enorme hoogmoed. Echt, ik dacht dat ik God zelf was. Nu komen er mensen op mijn pad die denken dat ze God zelf zijn. En God vraagt aan ons of dat wij, degene die op ons pad komen, die dezelfde problemen heeft als die jij hebt, om dat te herstellen. Ik hou even de tijd in de raad hoor. Zo gebeurde er iets heel moois, vind ik, hè. Ik heb een buurvrouw. En die is op een late leeftijd gescheiden. Echt laat. 65. Toen ging een man weg voor een andere vrouw. Zij werd wat hulpbehoevend. En ja, wij zijn christenen geworden. Mijn vrouw is dat al heel lang, by the way. En mijn vrouw ging van nature dienen. Want Ellie die liep met de handen in het gips en met een kruk. Dus er moest eten gemaakt worden. Nou ja, wij hebben kinderen thuis, er wordt altijd veel gekookt. Dus altijd een bordje voor Ellie. Hank, ga even brengen. Dag Ellie, eten brengen, et cetera. Maar Ellie kwam ook steeds meer bij ons binnen. En Ellie zag, wat is hier gebeurd? Jij liep vroeger altijd te vloeken en te tieren en te schelden op die kinders van je. Ik heb dat al een hele tijd niet gehoord. Dus wij hebben Ellie verteld wat er is gebeurd. We hebben over Jezus verteld. En dan ga ik iets zeggen over Ellie, wat geen kwaadspreken is, maar wel waar. Ellie is, ik woon in Nieuw-Vossenmeer, dat is een gat, dat is een dorp. Daar wonen 25.000 boeren. En wij. En Ellie. Maar Ellie is was de krant van Nieuw-Vossenmeer. Dus wat er gebeurde, is dat wij hele goede dingen in Ellie zaaiden. Jezus, de Bijbel, Bijbelstudies, tot bekering gekomen kinderen. Kinderen die niet meer stomme dingen doen. Ik zal er niet te ver over uitweiden. En Ellie, die gaat dan natuurlijk mee naar haar vriendinnen. Blij. Kijk eens wat daar is gebeurd. Inmiddels zit hier ook iemand in de zaal die via de Bijbelstudie ook het goede nieuws heeft mogen horen. Ook aan het herstellen is. Maar er zijn ook 2 jonge gasten, oude vrienden van mijn zoons, die nog steeds met 1 been in verslaving en weet ik veel wat staan. En met het andere been komen ze 's maandags 's avonds luisteren, omdat ze zien. Want CR, even wachten hoor, ik ben hem even kwijt. Oh ja. God heeft ons laten zien dat CR niet zomaar een cursusje is. En ook niet zomaar een programma. Het is iets niet wat je erbij doet. Het is een manier van leven. Het is een manier van Jezus laten zien. En wat is nou Jezus laten zien? Dat is jouw identiteit. En jouw identiteit verandert de ander. Dat is voor gelovigen, maar zeker ook voor ongelovigen, ontzettend krachtig. Want een ongelovige die jou ziet veranderen van iets waar die vroeger zoiets van, oeh, maar iets van, hè, hoe zit dat nou? Dat is krachtig. De jongens die binnenkomen, nou, ik heb het nu over 2 specifiek. Ik hoop dat we ze een keer mogen verwelkomen in de gemeente. Die komen al vanaf 12 jaar in ons huis. En die zijn nu 24. En een van die gasten heet Rick. En die zegt tegen mij, Hank, ik voel dat gewoon hier in huis. Wat is dat? Ik voel iets in huis. Wat is dat? Ik zeg, Rick, dat is liefde. Ja, maar dat was er altijd toch al? Ik zeg, ja, dat was altijd wel liefde, maar niet de liefde van God. En die voel jij.
Dus CR hangt samen met jouw identiteit, Pieter. Met jouw identiteit, Pieter Jan. Ik weet niet of ik al die namen kan onthouden hoor. Wie zal ik nou zeggen? Met jouw identiteit, Wil. Wij ontmoeten elkaar van de week in het ziekenhuis. Waar hebben we het over, Wil? Over de Heer. Wie horen dat, Wil? Een mevrouw en kleine kinderen en een oude man. CR is een manier van leven. Maar dat betekent, beste mensen, dat CR ook de identiteit van je kerk gaat bepalen. Want als CR mijn identiteit bepaalt, en die van jou, en die van jou, als het waar is, hè, wat God zegt. En ik ga er zomaar vanuit dat het waar is wat God zegt, want daarom ben ik een gelovige. Dan zal de identiteit van de gemeente zal veranderen. En dat zal niet alleen in het kerkgebouw zijn. De Bijbel zegt trouwens iets in Galaten over dit fenomeen. Galaten 6, als ik me niet vergis, vers 2. Het is eigenlijk helemaal niet zo handig, zo'n scheef kanseltje. Er valt veel vanaf. Galaten 6, vers 2 zegt, draag elkaars lasten en vervul zo de wet van Christus. Draag elkaars lasten en vervul zo de wet van Christus. Zit hier iemand bij zonder problemen? Zit hier iemand bij die in zijn verleden niet iets heeft meegemaakt als een boze vader of een vervelende, nare opa waar die vandaag de dag nog last heeft? Of zit hier iemand bij die problemen heeft met het kijken naar pornografie, met het gebruiken van middelen, met het drinken van te veel alcohol? Is er iemand bij hier die zichzelf daarvan heeft bevrijd? Ik zeg niet voor niks, zichzelf daarvan heeft bevrijd. Ik heb dat geprobeerd, jaren goed gegaan, maar het gaat niet goed. Uiteindelijk keer je terug naar je oude zonde. Je hebt God nodig, je hebt Jezus nodig, om niet terug te vallen in oude gewoontes. En ik heb nog steeds vervelende gewoontes, hè, want ik stond daar straks daarvoor, steek ik toch weer een peuk in mijn hoofd, moet toch weer aan. Ik bid tot God dat hij dat bij me weghaalt. Net als mijn cocaïne gebruiken, mijn hashish roken, mijn alcohol gebruiken, mijn pornoverslavingen. Allemaal weg. Maar er blijft altijd iets zitten. Gezien de tijd. CR gaat dus je identiteit. Jezus gaat je identiteit bepalen. Jouw identiteit. Van ons van een ieder. Maar dat houdt dus in dat we aan de slag gaan met CR. Er staat al een bord, er zijn al flyers, we zijn erover aan het praten, we hebben erover gedacht. CR gaat dus beginnen in deze kerk, in deze gemeente. Dat heeft een bedoeling. Ik heb me er tegen verzet, mijn vrouw is er tegen verzet, Ad heeft zich verzet en toch gaat het door. CR zal zich niet beperken, omdat het te maken heeft, met je identiteit. Zal zich niet beperken tot uitsluitend gelovigen zoals wij hier zitten. Dat is ook niet de bedoeling. Want als we alleen maar naar onszelf kijken, zal de kerk, Christus lichaam, nooit groeien. Dus het is juist de bedoeling dat we ook naar ongelovigen kijken. Ze niet afstoten. Ze niet veroordelen. By the way, elkaar ook niet veroordelen. Maar die ongelovigen ook niet. Haal hem naar je toe. Maak hem deelgenoot van de liefde van de Heer. Want daar heb je het voor gekregen. Ik heb vanmorgen volgens mij, velen van jullie krijgen appjes van me, elke ochtend. Misschien wel tot vervelend toe, ik weet het niet, maar ik doe het gewoon. En dat gaat over de Heilige Geest die wij gekregen hebben. Voor niks. Die krijg je om uit te delen. Dus CR zal zich niet beperken tot het bezoeken van uitsluitend de dinsdagavonden. Het zal zich voortzetten in huizen en gezinnen. Het zal ze bereiken en doen veranderen. En dat zaad, Gods zaad, zal zich verspreiden. En zal doen groeien. Ik weet het, ik sta te profeteren, maar de Geest geeft het me in. En ik
weet nog dat ik ooit tegen Willem gezegd heb, Willem, ik heb een Rema-tekst. Die leeft voor me. Die ga ik met jullie delen. En dat is Jesaja. Degene die een Bijbel hebben, zoek hem op. 55, 10 en 11. Jesaja zegt, God zegt. Want zoals regen of sneeuw neerdaalt van de hemel naar de aarde en niet terugkeert, maar de aarde doorvochtigt en maakt dat zij voortbrengt en doet opkomen, zaad geeft aan de zaaier en brood aan de eter, zo zal mijn woord zijn dat uit mijn mond voortkomt. En het zal niet vruchteloos tot mij terugkeren, maar het zal doen wat mij behaagt. En het zal voorspoedig zijn in hetgeen waartoe ik het zend. Ik zeg net hetzelfde. CR zal niet vruchteloos zijn. We zullen al met z'n allen aan de slag moeten zijn. We zullen eerlijk tegen elkaar moeten zijn, niet liegen. We zullen ook elkaar moeten bemoedigen. Ook in zaken waarvan je denkt, daar heb ik het eigenlijk helemaal liever niet over. Die hebben we allemaal. Maar dat is de kracht. Ik wil de Heer danken voor zijn woord, de Bijbel, en de mogelijkheid om te werken tot zijn glorie. Amen. Meer heb ik niet te vertellen. Niet nodig hoor. Oh ja, sorry. Ik had een lied als afsluiting, maar ik weet niet of de... Freek, waar ben je? Wil jij de dienst nog afsluiten of moet ik dat lied nu draaien dat je daarna afsluit? Want het is een bijzonder lied. Het is maar 3 minuten, eerst lied. Oké. Ad was bij ons, met Machteld. En ik zei tegen Ad van, oh nee, Claudia zei dat eigenlijk. Mooi lied, en dat heet Our Love. En het is van For King and Country. En Ad zei van, oh dat is mooi, doe dat maar. Hij zei, laat eens horen. Of jij zei dat, laat eens horen. En het is een lied wat Ad al, ik weet niet hoe lang geleden, heeft gezongen. Maar het zit in een nieuw jasje. Dus voor mij was het nieuw, voor Ad was het oud. En deel het met jullie. God zegene jullie dag. Als er nou iemand is die denkt van, ik wil dat CR, laat het weten. Laat het weten. Vraag niet hoe, want daar heb ik nog niet goed over nagedacht. Maar ik zal straks bij de deur gaan staan en ik zal een stuk papier nemen. En degene die denkt van, ja, dat wil ik schrijf zijn naam op. Dinsdagavond 4 oktober beginnen we met de eerste avond. Die is vrij relaxed. We tonen een film die wederom het doel en nut en noodzaak en CR in de praktijk laat zien. En daarna hebben we een hapje en een drankje. 4 oktober, 7:30 inloop, 7:15 beginnen. Allen uitgenodigd. We are one in the Spirit, we are one in the Lord. We are one in the Spirit, we are one in the Lord. And we pray that our unity may one day be restored. And they'll know we are Christians by our love, by our love. Yes, they'll know we are Christians by our love. Each other, we will walk hand in hand. We will walk with each other, we will walk hand in hand. And together we'll spread the news that God is in our land. And they'll know we are Christians by our love, by our love. Yes, they'll know we are Christians by our love.
Christians by our love, by our love. Yes, they'll know we are Christians by our love, by our love. Yes, they'll know we are Christians by our love, love, love. Oh, they'll know us by our love, our love, our love, our love. They'll know us by our love, our love, they will know we are Christians by our love, by our love. Yes, they'll know we are Christians by our love. De mensen van de band, willen die naar voren komen?